vragen. En volgens mij wie het Rijn Tolsma die erop, litten we een top 40 doen. En zij is kom, opeens weer er een top 40. En elke 50ste stemmer krijgt weer een Frieske top CD cadeau. En er kwamen enorm soort reacties op. Het reinde van die briefkaartjes, jongen, die fantastisch. Op naar Artiestdij. De Frieske top 100. Ik weet wel dat de kast de nummer 1 weer. Maar een nieuwe dag, dat koe ik haast net over, want dat wie een landelijke bekendheid na het optreden in het Abel Ensterstadion. Jou weet niet hoor, jou weet niet het, als de doos maar maar. Twee tochten die zitten nagelvast. Maar toen kwam opeens toch die sensatie. Het was, maar waar bist je? Waar bist du? Het is al lang lief. En toen kwam eigenlijk het titeltrack van Maria van Reboelje. Nou, en als we ooit dacht hebben van die gitter nooit weer wij, dan is het wel maar dat nummer die we hier net het verslaan. Maria, wij horen van mij. Maar het is toch slagen om hem van de nummer 1 aan te krijgen. Toch uw eigen collega Gurbe Douwstra, maar de Cliffs of Moher. Wie een merke gelijk, een verhaal uit een film. Hij stoer en loe, zij leven stil. 2013 werd doet Kobus Algraaf van de Wico's Slim Ziek wat een afscheidsconcert joeg. En toen hebben de mensen massaal gestemd op het Boetingsbankje. Boetingsbankje, het is er net meer. Ik ga mooi vlaggenwimpel op nummer 1. En in 2015 weer daar het afscheidsconcert van Die Twa. En ik dat hier de nederige impact op de stemmers. En die kiezen doen Vogels. Heel lang de nummer 2, een beetje die op zoetemelk van de top 100 bij u. Pieter Wilkes is de man die kwantitatief het beste scoort met zijn nummers. En dat is nevens mij al ik vanaf het begin al aan als geweest. Maar de echte knijters in zitten daar wel in. Zoals bij de top 2000 actions. En dat vind ik echt wel mooi van zo'n top 100. Dat is een beetje het culturele erfgoed van deze provincie, zeg maar zeggen.